In de paar jaar jaren, toen ik hem kwam zeggen dat zijn broer Tim was gestorven op de 3 oktoberdag in 1998 in Brazilië. Ja, hij was wel eens goed vooruit met de pater. Tot hij soms eigenwijs was. Maar dat was wel helemaal zijn geest. Ik rappeleer me de keer dat de pater in Maastricht was. Op vakantie. En ongeduldig om een mes te doen en een preek te houden over Brazilië ergens in de Heeg. Dat zou om 7 uur op een zaterdagavond zijn. Met de pater was nergens te bekennen. De pastoor van de parochie belde Pierre enkele keren op. En die was in alle staten. Je wist niet hoe de pater hoe doen. Die kwamen terwijl we s'nachts thuis. Hoe heb je gezeten, verdomme? De pastoor, de hele paak had gebeld. En Pierre richtte zich op. Hoi, zag de pater aan. We maken die lui zo tegen. En wel ik nog een andere keer. Hoe was het dan, vroeg Pierre, die de ene Luther was. Ik was aan het zeggen, ik was op het friedhof, met dat mijn goed Duitsland. Oh, geweldig. Toen was Pierre zo goed, dat hij duidelijk maakte, dat hij anders met zijn koffer moest pakken en terug was gewoon naar Brazilië. Ja, dat waren die toestanden met die pater. En ik huurde Pierre nog niks tegen hem zeggen, doe het gaat anders aan. En zijn pater bezoek me zo afleidde boer wel hebt, maar niet te klaar. En bij de rest waren ze broers. En de pater was nog helemaal rebellig. En dat wist Pierre Evers al te hoort. De pater, die was niet te verbeteren.